Bewoners van de Poffert klagen over de verkeerssituatie in het dorpje even voorbij Hoogkerk. Er wordt structureel te hard gereden, waardoor gevaarlijke situaties ontstaan. Verder komt er veel zwaar verkeer door het gehucht en wordt het gebruikt als sluiproute vanaf de A7. Na klachten van bewoners gaat de SP nu vragen stellen aan het college. 89% maakt hier een verkeersovertreding door de hard door de Poffert heen te rijden. En we hebben een macabere score van 90 stuks vrachtverkeer per etmaal door de Poffert heen. En het is een zeeweg dit, dus dat is er helemaal niet op geschikt. En we wonen hier op veengrond. En dat maakt al dat het huizenbouw op veengrond is al lastig. Maar als je er dan nog langs dendert met 90 stuks vrachtverkeer op per etmaal, dan loop je wel gedurende een groot deel van de maand loop je muren dicht te stukken door. Omdat de barsten vallen erin. Het college beloofde afgelopen mei al om iets aan de situatie te doen. Er zijn verkeersmetingen geweest in oktober. Zou in november de uitslag bekend worden. Zou in december de uitslag bekend worden. Zou in januari de uitslag bekend worden. Nou is januari bijna voorbij. En nog steeds zijn er geen uitslagen over die verkeersmetingen. En dat vinden wij gewoon een slechte zaak. Ik wandel hier wel eens en ik fiets wel eens. En ja, eigenlijk wordt de fietser gebruikt het autoverkeer te laten afremmen. Zo wordt het ervaren. Kijk, en bij die rotonde daar krijg je een fietspad wat van de weg afgaat. Dus daar is het veilig. Maar even na de rotonde en hier door de hele Poffert heen, maar ook nog helemaal door naar Enumatil, is geen fietspad. Ja, er is wel een fietspad, maar dat is een gedeelte van de weg. Dus dat is niet echt een fietspad. Geen veilig fietspad. En dat is een groot... Dat is vervelend. Ik denk dat het een beetje vast zit tussen drie gemeentes die ermee te maken hebben. De gemeente Groningen zal waarschijnlijk de opstelling hebben van moet je horen, dit zit helemaal aan de westelijke rand van de stad. Het is het probleem van die andere beide gemeentes. En die andere beide gemeentes die denken waarschijnlijk van ja, ingewikkelde kwestie. Daar hebben we geen geld voor en daar weten we geen raad mee. Dat zal wel wezen. Het zit vast tussen drie gemeentes. Wat er volgens mij nu snel moet gebeuren, is dat het college de uitslag van die verkeersmetingen bekend maakt. De samenwerking met die andere beide gemeentes stevige vorm geeft. En de bewoners informeert over de verkeersmetingen en wat er nou gedaan gaat worden om deze drukte te voorkomen. Binnen 3 weken moet het college met antwoorden op de vragen van de SP komen.